Margot Boer van Guangzhou Riep stiert naar de eerste dag van het WK Sprint in Nagano op het tweede plak. Efter de Chinese Ying Yu. Boer eindigde zowel op de 400 als op de 1000 meter als tweede. De Chinese Yu won de 400 en werd derde op het 1000. Thijsie Oenderman van de Jouwer stiert naar de eerste dag op het zesde plak. Zij riet mij een blessure aan haar rechterliesk. En daar had ze benamelijk bij het starten last van. Maar ze is wel van doel om morgen op een nij onder start te komen op beide afstanden. Boer maakt op de laatste dag 1800ste goedmeidje op Yingyu voor goud. Van Japan naar Duitsland, want in Dresden is Shinky Knecht van Bontegeer op het EK Shorttrack net verder kwam als een zonde plak op een 1500 meter. In de finale werd Knecht onder uitrieden toch een Fransman. Wie een hele rommelige finale, maar een soort meisje in de baan en ja, dan weet je dat het gebeurt. Dan weet je dat je voorin zit moet en ja. Ik zit heel lang op een goede plek, maar toch een lietzakke fietsje met een Fransman. Ik kreeg wat een drukje in de rug. Daardoor wie ik al mijn snelheid kwijt en dan probeer ik dat erop te pakken en dan ja, en daarna valt er iemand voor die en dan ga je er doorheen. En dan is het gewoon oer. Joert hier Knecht de kans op revanche op de 400 meter. Een hele sterke finale met 2 Russen en een Fransman. En Knecht begint op het vierde plak, maar scharrelt in die tweede ronde der staren gewoon naar voren te. En hier pakt er zelfs het tweede plak. Achter Victor aan had hij het zilver in handen voor die Rus Grigorev. En die zilveren plak voor Knecht betekent dat hij in het klassement in één keer opklimt naar het derde plak. En werd volslijn meedocht op dit EK. Troch dit resultaat op een 400 meter, maar er daar ook op uitkomen in Sochi. Morgen binnen de laatste 2 afstanden, de 1000 en de 3000 meter voor de Europese titel.